Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goeien, het is vrijdag 30 januari, dit is Bient Sport. Joen Volslijn in het rand van het oorski van de algemeen directeur van Cambuur, Gerald van den Belt. Ek aan tafel zijn opvolger Art de Graaf en sportverslagjouwer Geert van Thun. Korte, maar voor mij ingrijpende mededeling. Dat is dat ik per 1 februari zal ik in dienst treden bij FC Twente. Ja, Gerald, dit de passenconferentie. Wie dit een moeilijk moment voor jou om dit naar boeten te brengen? Ja, was moeilijk. Je hebt natuurlijk de weken daar vooraf de beslissing moeten nemen. Als die beslissing er dan genomen is, ja, dan moet je ook nog naar buiten brengen. En dat was wel even lastig. Je hebt een heel verleden hier. En dooddochters van, en nou ben ik aan de beurt. Net af. Ja, ik wist het al eventjes van Gerald dat hij in gesprek was. En er alles aan gedaan om hem tegen te houden. Maar uiteindelijk weet je, hij gaat. En dat is een goed besluit van hem. En dan zijn wij inderdaad een club die mensen doorschuift. Dat doen we op het veld, dat doen we met jeugd, dat doen we op kantoor met kantoormensen. Dan weet je dat je zelf ook een keer aan de beurt bent. Ja. En dat is ook geen probleem, dat is prima. Ja, want Geert, doet Gerald Kaam in 2009. Wat trof hij aan bij Cambuur? Ja, ik heb daar altijd een beeld bij, zonder dat ik erbij geweest ben. Maar ik denk, Gerald van den Belt die arriveert voor zijn eerste werkdag in het Cambuurstadion. Krijgt een kantoortavies, dus wat kosten. Hij smiet die kasten en je bent in elke kast valt een leak. En ik denk, die man denkt, nou, een oren of oorloren. In hemelsnaam, we zijn begonnen. Het tijdsbestek is misschien wat langer geweest, maar heeft het wel eens gedacht? Ja, uiteraard. Maar ja, dat verhaal is bekend. Het begin was stroef en moeizaam. En ik moet zeggen, het eerste jaar heb ik me ook echt wel eens eenzaam gevoeld. Het was wel... Waarom? Nou ja, het bewustzijn rondom de club, hoe erg het was, dat miste in mijn beleving. Je hebt het gevoel dat de sense of urgency die bij zo'n club op dat moment hoort te zijn, die was er niet. Ja, ik noemde het altijd in Polonaise richting de afgrond lopen. Daar moest ik tegen vechten en dat gaf mij wel een eenzaam gevoel. Ja, het is vaak geschetst, het wie een totale chaos, maar waar begin je dan? Wist het nog? Ja, dat weet ik nog. Het begint met dat bewustzijn te creëren. En ik heb toen met name Klaas Buwalda in de commissariaat een medestander gevonden van het bewust maken van zo kan het niet langer. En gewoon stoppen met alles wat geld kost. Even ordinair saneren. En dan komt er een heel politiek spel achteraan. Maar het begint altijd met ordinair geld. Want als de club in zo'n fase is, heb je gewoon euro's nodig. En daarna begint pas beleid. Maar kies mij nou eens uitlezen, wat is de lol om van een club die in zwierwaar zit, dat dan weer aardig warder te krijgen. En zodra het dan weer goed is, dan weer voor te gaan. Dan is het bij Zwolle dien, is het bij Cambuur dien, dan is het nou naar FC Twente. Wat niet correct bekend is dat ze een schuld heeft van 20 miljoen euro. Wat is de lol? Ja, ik denk dat dat ook een beetje mijn karakter en ook misschien wel mijn kwaliteit is. Dat ik daar plezier uit haal. Ik denk dat ik daar het meeste rendement uit mezelf Maar wat is dan het plezier? Ja, creatief zijn, in oplossingen denken. Proberen een verandering teweeg te brengen. Beleid te maken. En ik had ook met alle liefde nog bij Cambuur gebleven, hoor. Dus het is niet zo dat ik alleen maar een crisismanager ben. Maar als die kans langskomt bij zo'n club, ja, dan vind ik dat een hele mooie uitdaging. Het is wel een mooie club, Gerald, maar wat Arjen schetst is wel weer een enorm... Een verlies van 15,7 miljoen in 2 jaar. Allemachtig, daar werd 4 volle uitjoen. En dan heb ik Munsterman op televisie jongen Arone Wieke. En die googelt op een fantastische manier massief maar hij laat mij in volstrekte verbijstering achter. Ik snap er helemaal niks van. Maar de mag er toch wel ongelooflijk de cijs hanteren om die club op rit te krijgen, net? Ja, uiteraard. Er moet heel veel gebeuren. Maar ja, dat vind ik leuk. Dat vind ik leuk. En het is wel een club met een enorme potentie. Dus er kan 30.000 man in het stadion. Ik moet niet vergeten, het is een grote club. Ja. Landskampioen geweest, maar ze hebben ook halve finale UEFA Cup ooit gestaan. Ze doen al jaren mee voor de top 5 plekken. Ja, daar zit wel, als je dat aan de praat krijgt, en dat is in het klein ook wel een beetje Cambuur, had ik toen ook wel het beeld van als we dit wel op de rails krijgen en die trein die gaat in beweging komen, dan zijn er mooie dingen mogelijk. En dat heb ik daar ook wel. Ja, wat mooie dingen hebben we action, jongens. Maar laten we even wat mooie dingen op een rietje zetten. Ik heb een paar dieptepunten trouwens. Maar even een paar momenten, cruciale momenten van die periode bij Cambuur. Nou, op de tribune zit ik ook gewoon als supporter. We leefden wel op de randje van de afgrond.
was heel moeilijk om blijkbaar om hier een goed veld te krijgen. De Elvis Manu die bal heel beheerst, heel mooi, heel prachtig. Nu komen de keeper Christopher Noordveld dik. Die emoties, die heftigheid in reacties, die is zo extreem. Wordt Bartel er terug en dan is het Betje. Ja! Dit is de score en binnen de wel te spektakel hier bij Eredivisie is. Voor mij is het nieuwe stadion wel een absolute voorwaarde om hier aan te blijven trekken. Omdat ik anders vind dat we aan een dood paard gaan trekken. Ja, nog even verder gaan, Gerard, op dat nieuwe stadion. Want ja, het is een as-vraag. Maar hier is toch bij Cambuur Bleun dat het nieuwe stadion de Nouwe West hier? Want dan hier is verder bouwen, kind. Nou, misschien had het de beslissing wel anders gemaakt, omdat je dan echt verder komt op korte termijn. Maar je weet gewoon dat je nog wel 2-3 jaar lang deze strijd moet voeren in de huidige omstandigheden. Dus dat had het misschien wel iets anders gemaakt. Maar de basis is dat ik gewoon naar een hele grote club ga. Ja, want had Gerard Cambuur mijn gereest het achterlitten? Ja, dat denk ik wel. Gerald is 5,5 jaar geweest en ik had hem vaak aan de telefoon in zijn eerste jaar Cambuur. En ik zal daar vanavond op de sponsoravond nog wat over zeggen. Nou, dat was niet best. En als je ziet, je bent 4-5 jaar later waar die club nu staat, zowel financieel, commercieel, maar met name ook technisch. Ja, daar staan we er fantastisch voor. Dus voor hem een geweldig moment om een nieuwe stap te maken. En wij kunnen verder gaan met wat we met z'n allen bereikt hebben, waar Gerald een belangrijke rol in gespeeld heeft. En met name volle kracht verder met dat stadion-traject. Ja, want je wint natuurlijk ook bij McCoy bij Zwolle heen innige gearwerken. Nou, ben je hem eigenlijk vriend van McCoy? Nou, we hebben een geweldige klik, maar we komen eigenlijk relatief weinig bij elkaar over de vloer. Wel recent is een weekendje weg geweest met de vrouw en dat was eigenlijk geweldig. En ik denk dat daarom die klik ook zo goed is, want we hebben allebei ons eigen privéleven, onze eigen vrienden en ja, zakelijk klikt dat enorm. Alleen ja, je merkt dat dat privé wel eens naar elkaar toetrekt, maar niet veel. En dat is denk ik ook de kracht van de samenwerking. Ja, maar dat is voor mij eigenlijk de reden geweest, Art, om de overstap echt te maken. Want nou, ik binnen in een periode dat het nog net alweer vlag en wimpel was, ik maar zeggen. Nee, dat is mij ook wel verteld. Zie, ik kan maar een stabiele organisatie, Zwolle was koploper destijds. En er is ook wel duidelijk gezegd van, joh, weet welk risico je neemt. Ja. Er kan een keer gebeuren dat je een maandje geen salaris krijgt. Ik heb in Zwolle een traject meegemaakt waarin dat stadion gebouwd is. Wat ik daar ervaren heb is wat dat met een club kan doen. Welk vliegwiel daar op gang gekomen is. Nou, daarvoor ben ik naar Leeuwarden gekomen. En daar zit niet in 1 of 2 jaar vast. Maar dat project, dat is nog niet klaar. En voor mij... Ik ben later ingestapt dan Gerald, dus ik heb nog wel even ruimte om daarmee aan de slag te gaan. Ja, snap ik. Maar toch een moment was dat van ik maak je die overstap van een tamelijk succesvolle club die al verder is naar een club die dat hoopt te bereiken. Ja, nou ja, laat ik zo zeggen, we stonden met Zwolle bovenaan destijds, hè, op kampioenskoers. RKC doorkruiste dat plan. Ja. Alleen het stadion was klaar, we hebben samen de eerste paal de grond in zien gaan. Gerald was inmiddels weg, ik zeg wel eens gekscherend, ik heb toen zelf het laatste schilderijtje opgehangen. Het was alles klaar. En toen had ik het gevoel na een jaar of 6 Zwolle van misschien is het goed om eens verder te kijken. Ja. En daar kwam de vacature bij Cambuur. Dus het was een juist moment, gewoon gevoelsmatig. Okay, ja, en ik ben vaak in Leeuwarden geweest met Zwolle. En daar was ik onder de indruk van de sfeer en van de beleving in het stadion. En daar proef je aan alles van, hier moet wat mogelijk zijn. Nou, dat hebben we de laatste jaren wel laten zien. Ja. Gerard, wat had eigenlijk die meest ingrijpende beslissing best eigenlijk, denkst in die oude 4 en een jaar hier? De meest ingrijpende beslissing. Ja, misschien het keusgas? Ja, dat is voor de buiten. Ik denk dat het een hele belangrijke beslissing is geweest, ja, voor de club, met name sportief. Ja, ik wilde niet net een antwoord in de moelie lezen, maar misschien is er nog een oor. Nee, nou, ik denk dat het aantrekken van Henk de Jong belangrijk is geweest voor de club. Ik denk dat de trojka, zoals we onszelf noemen, de samenkomst van Ipe, Art en ik, die alle drie uit het juiste hout gesneden zijn, denk ik, en aan de juiste kant van het touw trokken, zonder andere zijbelangen, elkaar vol vertrouwen, goede organisatie neergezet. Ja, vind ik het meest beslissende voor Cambuur geweest. Ja. Dus hij is niks van, ik vind het echt leuk om een club in de zwarge, in de financiële, maar heel pinnen, om dat dan weer op een rails te krijgen. Maar in die mimiek, daar straalt echt wel eens uit als de alle zwargen van de club echt mij togest, hè? Ja. Neemt dat de zwargen van zijn club maar naar hoe is daar of niet? Jawel, ja? Jawel, maar het is een hele verantwoordelijkheid. Zo'n club. Er zijn tienduizenden mensen die of in het stadion of thuis voor de buis of de club volgen. Dat krijg je dagelijks mee. Mensen die op straat aanspreken. Die club zit diep in de harten van de mensen. Dus dat voelt wel als een enorme verantwoordelijkheid. En het is toch een miljoenenbedrijf.
Er zit een hoop emotie omheen. Nou, die verantwoordelijkheid moet je ook voelen, want anders ben je niet geschikt voor de functie. En ik lijk misschien wat zwaar op de hand, maar dat valt reuze mee. Gelukkig. Maar ik heb zeker wel eens wakker gelegen. Ja, Maar het is in elk geval een baan met een soort verantwoordelijkheden. Verantwoordelijkheden die er trouwens echt binnen in Jesterworde. Want Friesland had duizenden amateursporters. Dat kun je elke week zien in uw Riegemien Club. Joert ben we op bezoek bij de dartclub uit Jesterworde. Ik wil je me voorstellen aan een Alley Cat. Dit is Robin, tevens mijn buurman. Hele goede speler, daar keert niks aan. Hebben we hier Pim. Ik een goede speler, altijd op een heupen heeft. Dat is Ankie, dat is tevens Pim zijn vriendin alweer. Het recyclesetjes, hij had de verkering gehad. Dat is Piet, die is weer captain, omdat ik de schouder uit de kom gehad heb. En dat is Betty, die speelt ik sinds het eerste seizoen. Maar... Ik ben Corrie Blokzeil. Ik heb dit oprichten. Ooit eens een keer 18 links een beetje. Ja, dat kerst ik zeggen Alley Cat Ian. Alley Cat, ja, nee, dat gaan wij al zo. Ja, dat heb ik zelf betaald. Alley Cat? Ja. Waarom? Alley Cat? Ik ben kortemees. En Alley? Oh, dat weet ik niet. Uit de Strutter, buurt, Strutter. Ja, een Alley. Ja, ja. Zei Dan hebben we goed gehoord en dan tik hem aan, lid in poortje. En dan er door heel Friesland heen en dan kom je daar later weer. En dan zeg je, oeh, je bent van lid in poortje. Net. Je wil toch mij aan iemand denken. Nou? Heb je enig idee? Nee. En die Forum. Oh, dat heet niet voor jezelf. Kapsel, snor. Ja, ik vind het precies. Maar alleen een grijze baard, hè? Jij je dat wel vaker? Ja, dat doe ik heel vaak. Ja, hè? Vooral als ik in Zuiderduin ben, dan hoor je, hé, en die Forum. Dan trouwens een handtekening. Nee, echt? Ja, zeker. Nee, het is een oude boerderij. Ik geloof het niet, maar het is zo. Ja, nee, ik geloof het wel. Ja, ik geloof het wel. wel. Die gasten allemaal op stad, weet je wel. En een dikke berg en dan... die Forum. Nou, handtekening? Ja, natuurlijk jongen, alsjeblieft. Sinds dat je boterhandig in bent, ja, je de herst het al, maar daar heeft eens een keer het scheelt. Dat is die soep altijd een heel soort. Dat is die soep altijd. Dat is ook zo. Want als ik op dinsdagavond zelf moet rijden, dan ben ik Bob. Ja, wij lusten graag een biertje hè, met dat. Maar nu thuis, een biertje erbij. Dat is nog zo'n vooroordeel. Darters drinken altijd. Ja, maar moet je eens zien wat ze achterin, als ze pauze hebben. De een naar de ander. Ja. En dan gaan ze op het podium gaan heilig aan het water zitten. Dat ben altijd te dik. Kan, maar de meeste toppers hier zijn allemaal slank. Dat is net weer, joh, maar om niet. Of heb ik niet goed zien. Ja, nee, dat is heel hartelijk. Nou, die op de televisie was, joh. Dat maakt dat niet populair, want die man die zit er net uit. Net praten dwaas. Tik hem aan, lid in poortje. Uitstekend. Willen jullie ook eens een keer met jouw club op televisie? Mail ons dan naar bient@omroepfriesland.nl. Geert, is het eigenlijk logisch dat in de ziektocht van Cambuur naar de opvolger van Gerald, dat ze dan uitkomen bij Art? Ja, vind ik absoluut logisch. Omdat ik de filosofie begreep, omdat ik begreep wat erachter zit. En omdat ik Art inschat als een uitermate, ja, ik ga je een compliment geven, 1 keer in je leven, dat weet je. Dat hij competent is, weet hoe de club werkt. Het is goed voor de continuïteit. En als je zo jong bent als Art en die ambitie hebben, dan is het mooi dat je die stap maakt kennen. Dus dat is prima voor de club. Maar is het net een gok? Een jongen van 38 van de commerciële oordeling en 1 keer op het plus?
Ja, maar ik denk wel dat hij weet hoe de gaan rennen. En bovendien, het is ook net helemaal afhankelijk van Art. Want ondertussen is Marcel Keizer ek binnen de club komen. Dus de technische... Gerald had een hele prot alleenig dingen. Dat technische verhaal er ook bij. Nou ja, daar is nou ook al wat in verschillend. Dus die organisatie is in mijn eigen volle steviger, volle hechter en beter bezet als het weer toen Gerald kwam. Ja. En dan vind ik het mooi dat er een mooie, goede, jonge, ambitieuze kerel komt die zegt, nou oké, we gaan door. En we gaan ervoor. En ja, dat is wat ik merk. Ja, want dan is het voor het grote publiek misschien nog wel een grote onbekende. Dat komt al hier nog. Daarom even hebben we een paar dingen op een ritje zetten. Waar is Art de Graaf? Nou, hij wennet in Heerde. Is 38 jaar oud en heit van 2 dochters. Met zijn eigen voetbalcarrière werd op zijn 18e al dingen na een knibbeloperatie. Dus alle romte van zijn stuutje. Als journalist op Wintersheim in Zwolle. Maar qua baan gaat er liever de commerciële kant op. Mijn succes, want in 2006 werd Art de Graaf commercieel manager van FC Zwolle. 4 jaar later krijgt er dezelfde baan, maar dan bij Sportclub Cambuur. Ja, want Art, eigenlijk kun je zeggen technische zaken. Dat is van Marcel Keizer. Ipe Smit, die bekomt het om het nieuwe stadion. Wat doet eigenlijk een algemeen directeur? Ja. Ja. Leo Meedhakkers van de Cesar Habertjaan is toen. Het klinkt als een gespreid bedje, wou je zeggen. Ja, nee, dat is niet zo? Ja, je geeft natuurlijk leiding aan een club. Hè. Je hebt verschillende afdelingen, financiën, technische zaken, commercie, horeca, maatschappelijke zaken. Ja, dat komt in zo'n week en door de weken allemaal bij elkaar. Neem niet weg dat commercie in mijn portefeuille blijft. En dat is de belangrijkste levensader van een voetbalclub, hè, ook van Cambuur. Dus dat blijf ik mij onbekommeren. En daar kan je natuurlijk zoveel tijd in stoppen als je wil. Alleen ik zal nu mijn tijd wat meer moeten verdelen, want we hebben ook een mooie, sterke organisatie waar leiding aan gegeven moet worden. Ik zal me echt niet gaan bemoeien met het technische beleid, maar ik zal er wel vragen over kunnen stellen. En ik wil wel weten wat er speelt, want uiteindelijk moet mijn handtekening er ook onder. Maar daar hebben we specialisten voor in huis. Ja, maar die eerste cruciale vraagstuk zal waarschijnlijk wezen toch het nieuwe stadion. Ja, tuurlijk, want dat is de toekomst van de club. We zitten met ons hoofd tegen het plafond aan. De wedstrijden zijn uitverkocht. Zakelijk kunnen we niet tot nauwelijks meer groeien. Daar moet een doorbraak komen. Willen we Cambuur een stabiele eredivisieclub maken. Nou, wat dat onbelangrijk is, hebben we een primeur, Joen. Want onder die Twitter-profiel is te zien dat het nieuwe stadion, we kennen het nou, het komt gewoon bij het WTC. Dit is die Twitter-profiel. Ja, dat klopt. Dat is één van de mogelijkheden. Oh, toch wel, één van de mogelijkheden. We hebben 2 mogelijkheden. Ik heb dit plaatje erop. En een beetje de wens is de vader van de gedachte. Dus in ieder geval een nieuw stadion. Het kan ook een vernieuwbouwd stadion zijn. Maar die persoonlijke vakkar is dan wel WTC? Nou, dat vind ik lastig te zeggen. Want als ik kijk naar de club Cambuur en hoe die jaren al bestaat in de huidige Cambuurwijk, dan zou dat prima passen als we dat daar gaan vernieuwbouwen. Maar daar zitten plussen en minnen aan. En die zitten ook aan het WTC. Dus qua emotie zeg ik van ja, moeten we blijven in dat mooie stadion wat achter jou staat. Als je het zakelijk beredeneert en je wil opnieuw beginnen, je wil de club opnieuw opbouwen, ja, dan zal het WTC wellicht beter zijn. Maar die afweging ligt nu voor, want beide locaties hebben plussen en minnen. Ja, Gerard, ook eens nou vrij praten? Ja. Toch? Ja, zeker. Ook over jou, hè? Dus, ja, ook over mij. Niet te veel, hè? Maar van de vakkar, het Cambuur überhaupt een echte vakkar? Nou, ja, we zijn natuurlijk alle 3 verschillende. Ipe heeft een Cambuur pyjama aangehad vroeger als klein jochie. Dat heb ik niet. Als ik naar de Cambuur kijk en de toekomst van Cambuur, dan zou ik het liefst bij het WTC een nieuw stadion voor Cambuur zien. Met uitgroeimogelijkheden, met de logistiek, infrastructuur. Het is en ook... echt financieel natuurlijk, want exploitatie heeft gewoon een exploitatietekort, toch? Bij de huidige locatie van 8 miljoen euro. Ja, maar dat is sowieso een belangrijke stap. Want als het niet haalbaar is, is het niet haalbaar. Ik denk dat de haalbaarheid, dat moet blijken. Daar moet de gemeente een beslissing over nemen. Maar als je mij vraagt op de man af, wat zou voor Cambuur voor de lange termijn het beste zijn, dan zeg ik WTC. Maar de gemeente betaalt niks? Nee, die gaan niks betalen. Dus dan zoen je en dan wordt het dus gewoon WTC? Ja, daar zal dus de gemeente wat van moeten vinden. Maar ja, dat heeft wel met het bestemmingsplan te maken, wat daar mogelijk is. Want anders is het, we kunnen het niet zelf bouwen daar. Nee. Het uitgangspunt is, om even tussendoor nog wat te zeggen, is wel de wensen die wij hebben en de eisen die wij stellen aan een nieuw stadion. Dus wij hebben een PV opgesteld, waarin wij een aantal elementen hebben benoemd. PV? Een programma van eisen. Waar een stadion aan moet voldoen. En dat zou ook op de huidige locatie kunnen, maar dat PVE is wel leidend. We kunnen niet iets maken waar we weer 5 jaar mee vooruit kunnen. Het moet nu goed om de club
goed op de kaart te zetten. Ja. Ja, en als dat hier kan dat hier. Als het bij het WTC is, WTC, maar het PVE is leidend. Oké. Dokoest altijd, of Dokoest vooral klankborden, ik mijn art. Maar waar is het ook klankborden eigenlijk? Nou, dat deden we veel met z'n drieën. Hè. Met Ipe erbij. Dat blijft natuurlijk bestaan. Maar inmiddels is Marcel daarbij aangehaakt. Dus er zijn heel veel discussies in de club op een goede manier. Inhoudelijke discussies. Daar valt Gerald nu uit. Maar ik denk met de mensen die wij nu hebben, Ipe, Marcel, maar ook in onze raad van commissarissen, hebben we echt veel kwaliteit. Dus daar maak ik me geen zorgen om. Oké, jongens, we beginnen de quiz. Winnaar van verleden weekend trouwens is Johan de Jong uit Oordeborn. Zit nou onder in beeld. Hij wint de Cambuur Retrobal. En dit is de opgifte van deze week. Daar ben we weer mooi de quiz. Hokker, oud-speler van zowel Heerenveen als Cambuur, scoorde het eerste doelpunt in de J-League. Is het A. Jan Bruin, B. Berend Schootstra of C. Henny Meijer? Mail je antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, een antwoord A. Jan Bruin is dan een tikkeltje suggestief, maar goed. Deze week kun je een Heerenveen supporterspakket winnen. Dit weekend nog zelfs ik een verslag op de radio van de beide Friese betellen voetbalclubs. Joen om 8 uur. Dan speelt Heerenveen uit Tjen FC Dordrecht met het commentaar van Rolf de Vries. Morgen ben ik zelfs van kwartier van Jochelen bij FC Twente Tjen Cambuur. En op Snijn dat Timo Jepkema verslag van het basketbal Ares Tjen Rotterdam. Ja, morgen dus de wedstrijd van die judoistige werkjouwer, die toekomstige werkjouwer. Hoe zit het morgen op de tribune? Redelijk relaxed. Toch? Ja, ik moet zeggen... Hoop op een leaguespul. Nou, nee, ik zit daar heel ontspannen. En ik maak me ook niet zoveel uit de uitslag. Ik ben nog altijd een Cambuur supporter. Je bent niet zomaar een Twente supporter. Dus Cambuur is op dit moment wel mijn club. Dus als Cambuur daar 4-0 wint, dan straalt het ook? Uiteraard, want dan weten ze wel wat voor werk verricht hebben in Leeuwarden. Cambuur is echt wel mijn club geworden. Dat is, en dat blijft ook nog wel even zo. En Twente moet ik ook nog weer aan wennen, denk ik. Ja, Geert, de rest van de morgen bij de training was. Ben er nog opvallende zaken eigenlijk? Nee, net echt opvallende zaken. Ik denk dat Bitici in de basis beginnen zal. Dat het wel eens ten koste ging van Erik Bakker. Narsing is blesseerd, had een bilspierblessure. Zo misschien een kwartier maar spelen kennen. Dus die werd vervangen door Rosheuvel. Maar de ridder op de flanken. Ook Betje in de spits. Achterhoede hetzelfde. Bitici op het middenveld van Bakker. En de keeper komt weer weer om. En vervolgens komt appeltje eitje. Dat liep het samen. En dan komt appeltje eitje. Nou nee, ik heb wel maar Henk de Jong van de morgen over zeggen. Twente, Vitesse, Feyenoord, Heerenveen, PSV gehad, Zwolle gehad, verloren. Kist in een hele, maar dit programma in een soort neerwaartse spiraal komen. Als hij daar benauwd voor is. Hij ontkent dat, is geen enkel probleem. De manier waarop wij voetballen, dat komt wel clear. Wij pakken die punten wel, stikken saai erin en dan is het clear. Dat hele we wel. Dus hij maakt het er met minder druk om als dat doemscenario wat ik hem van hem onval heb. Nou, gelukkig maar. Gelukkig had de haartrainer altijd wel positief bloot. Art, eerst de wedstrijd vanzelfs en dan man je beginnen naar je functie. Heeft het een parkeerplak of net? Ja, het kentekenplaatje is gemaakt. Is er een parkeerplak dan? Nee, maar het wel de verhuis het nog wel. Ik is daar in oren rond te ja, ik ga op een andere werkplek zitten. Kantoor. Scheelt zijn oude plek naast Marcel en ik zal 2 ochtenden in de week wel op commissie blijven zitten om ook daar goed voeling mee te houden. Maar ja, er gaan wel wat dingen veranderen, dat is logisch. Ja, en die persoonlijke ambities, wat was het eigenlijk? Met Cambuur? Hoe lang blijf je? Vraagt hij. Nou, dat kan je nooit zeggen, maar ik zou het heel mooi vinden om in ieder geval met Cambuur dat nieuwe stadion te betreden. En daar die gezonde, stabiele eredivisieclub van te maken. Ja, en dan ga je opnieuw koers bepalen. Ga je dan je tijd verlengen of ga je wat anders doen? Maar dat is wel mijn ambitie om dat traject te doorlopen met de club. Want dat is slagen bij Zwolle en het zou mooi wezen om dat ook echt weer slagje te laten hier in jou. Absoluut. En daar ben je al je net bij. Nee, wat is de eerste was bij Twente, Gerald? Zakelijk gezien, inhoudelijk gezien? Nou, Macrini, Drosten? Nee, ik ga mij in ieder geval niet met de sportieve kant bemoeien. Daar hebben we goede mensen voor in Enschede. En ik denk ook dat met de job die ik daar heb, die toch heel erg ook wel bezuinigingsgerelateerd is en financieel, wil ik me daar ook verre bij houden. Dus ik zal uit categorie 1 komen. Dat is eigenlijk de eerste belangrijke taak voor mij. Oké, jongens, ik wil je hem dankzeggen van je komst. Door een heel soort succes bij FC Twente. En door zelfs ik maar die naar je functie. En Safir, manje, dan ben we er vanzelfs weer onder oren met topkok Jan Smink, die het weeromshot op zijn avonturen bij de Bocuse d'Or. Waar weet dan hoe direct nog een hele gezellig weekend. Dag.
Twente Cambuur. Exciting game. I think it's going to be 2-0 to Twente. I think our old teammate Hakim he's in good shape, so he will score again, I think. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt door Friesland lies.